Ik wou een 8-rotorige schudder die makkelijk achter mijn tractor kon, dus niet te zwaar in gewicht. En eigenlijk wou ik ook een schudder hebben met kleine rotors. Als je kleine rotors in een schudder hebt, dan kun je de schudder iets vlakker afstellen, minder zand in het voer en een veel mooier schudbeeld. Uiteindelijk ben ik bij deze Vicon machine uitgekomen omdat die uitblinkt in simpelheid eigenlijk en toch heel goed werk levert. Hij voldoet aan alle eisen wat ik aan een schudder eigenlijk wil hebben. Ik kan hem makkelijk hydraulisch schuin stellen. Ik vind de aanbouwbok gewoon een heel simpel iets en makkelijk mee aan te koppelen. Dus waarom zouden die machine ingewikkeld en zwaar maken als het ook simpel kan?